gaan het maken, broek, voel het dan. Tweede lijn van die flow in, ik weet al reeds, je voel het laag. Je slaat met tricks in die stilte, je fok maar hij maar wat maakt het zaak. Enemies toets met pin, game als dit wormreeks wat zaak maakt. We gaan als spin in de afdak, hoeveel tricks kan je in een dag maken? Als je heet moet je klaar praat, IMS die schiet je dak af, je moet laaf vat. Anders te komen elkaar in een aanvulleke als vat, je gaat plaatsen. Als ik je enemies touch in een nacht op je lang pad. Die motion is insane hoor, but ik fok je yes voor die fame hoor. Hulle watch moves, gaat maak, nog wel goed, dat zijn niet complain hoor. Ik snij jullie met wit en lijn hoor, de goed is pet ik in die tenen. Ik hoop je vat je nooit, sushi cake van ik vier die rip is mijn sleen. Hoe kan het erop of je goed te celebreren en dan kan het zo wegelen, ze kan met deze. Ons maak je goed te scenario en weer het hoef je niet te mentionen. Als paar van die rappers dat of je niet voelen, dat zie je van mensen. Het beste weer goed is en ik zie je van het tension. Nou deze show kijk je met niemand die alles wees, alles zien het en ik zie je met mijn nissen en die mensen bannen zie. Zal je rappers en recipes wees vertellen, ik ken je kook het te differently. During perform je stel het eens voor een leven met die rapper, het is differently. Leef me, ik moet nou voor die rappers het best. Ik kan een snelle voor nou afvinden. Even die ouwens die om mij gedenken is mijn broers, maar die goed is voel ik of vinden. Ik zit zelfs met die muziek, ik zit in de salle hier, maar die goed is de ene. Dus ik word tegen hype en ik stoet en ik weet het is stress en ik weet het is kak hoe de fok als je mij ook aan mij. Je want het van Woeremans burgers wie in het. Wat is die rapper nog voor die dissige service? Die doen maakt ons die rappers en nervous. Mensen kan aan zien hoe ons boepelen nervous. Hoe kan je strijden met die fans, maar die fans is op service. Rappers moet boek voor een service. Kom je zo laat ons je wees om te komen met die verses. Want jullie rappers link allemaal die cellen. Probeer die cellen met die cellen getalen. Dan fietsjes maar het linken nog steeds aan die cellen. Cellen die vrije voor Woerem, voor fietsjes maar Woerem maakt lieken van Woerem. Weet die worry niet, weet die wat zijn die rappers en Woerem. Die rappers kan maar net dit bestek, maar die rappers kan ik om trappen en sporen. Rappers wat nog wil spelen moet fire, moet weet Woerem. Rappers brand om mij. Rappers wat nog wil sneak dus moet weet Woerem. Rappers vang je weg. Die rappers wat nog wil beef moet weet ons of paper steak. Third task met die rappers man, ons gaan het maken broek, voel het dan.